Een voorbeeld van een fusie die het zacht zijn mooiste verrint is VC Trienwoarden. Om nou te zeggen dat het ooit echt in Vereniging West had? Nee, dat denk ik net. In 2009 waren Trienworster Boys en VV Trienwoarden in een club. VC Trienwoarden. Maar wel nog altijd met een sneursploeg en een snijsploeg. Als de Mannelien keert het bestuur likwols van een team op de snijs. Ik neem een stemming. 92 leden wienen van snijn, 80 van sneuren. Maar de sneursafdeling, zo zei haar een woordvoerder, vindt dat een minnekar. De ledenvergadering wie op een Champions League joen. Het belang van de vergadering wie net duidelijk. En boven dat wie er een onafhankelijk onderzoek dien onder supervisie van het KNVB. En daaruit is een advieskamer van, nou ja, hier in de regio is het beste dat het naar sneeuwstak gaat. En dus is de woordvoerder chagrijnig. Een kwarte blomlezing. Ja, dat wordt toch het bestuur aandienen als een geval van ze moeten er maar om wennen. Of ze wennen er wel om dat het naar snijs gaat. Wat wij heel apart vinden, want ja, waarom vreeg je dan überhaupt naar hun mening? Grote leden die binnen best wel boos over en die zeggen nou van nou ja, zie je het maar uit, we zien je wel een andere club. Dus er wordt eigenlijk net naar ze luisteren. Wij hebben een beetje het idee dat er ook wel wat dingen achter zitten die de bestuur zelf wel net helemaal hier niet van zaken doen. Vies dat er nog eenheid is bij de club? Nee, ik had wel het idee dat de twee verenigingen nog steeds wel binnen. De snijsafdeling hebben ook vregen om een reactie. Maar de trainer liet het bij deze schriftelijke reactie. Omdat we geen problemen hebben met de jongens van de zaterdagsploeg en liever eventueel geen olie op het vuur willen gooien door in discussies verzeild te raken. Deze discussie is er eerder één tussen de zaterdagsploeg en het bestuur. Het lijkt gevoelig. Ook het bestuur wil net voor de camera reageren. Het bestuur van VCT wil graag in gesprek met het zaterdagteam, maar niet via de media. Wij waarderen het feit dat de omroep voor hoor en wederhoor wil zorg dragen, maar gaan niet op deze uitnodiging in om voornoemde reden. Je bestuur wil net voor uw camera reageren. Begrijpt u dat? Door hartstikke verhaal, door gisteren kant op met de club, dan mag ik uitspreken kunnen waarom. En dan mag ik die verantwoording de vooral lezen kennen. En dat zien we in versnijzen, het zien we in versneun, zien we de passen of wat dan ook. Ik vind als voorzitter, mag je er gewoon staan. Maar de sneursploeg liet het je net bij. Ze hebben 94 handtekens ophellen voor een nieuwe ledenvergadering. Want het houdt ze wel in de besnijing. Zeker richt je op het voetbal, maar ja, ik kan wel merken eigenlijk dat het die heel erg bezig gaat eigenlijk, ja. Nou ja, ik kan wel een min op nacht nog, dat jou ook dat. Het is een mooie club, kan een heel leven voetballen. Je bent maar een je bent trainer geweest, een heel leven spelen. En ja, dan is het wel raar dat het zijn een keer eindig is zo met het eerst van sneus.